Een minuut hoor. Nee, 14,5 minuut. Ja, dat wordt een voltooid tijd. Zo, ik denk zo'n 29,5 minuut op. Laten we daar eens vooruit gaan. Hierdoor en dan gaan we ook kijken straks naar Elisabeth Chirono. Die is inmiddels door met zo'n 17 minuten en 25 seconden. Kijk eens aan, loopt ze achter die man daar aan de leiding. Elisabeth Chirono, 17 minuten en 25 seconden. En dan wordt het 23. Charles Corrier en een tijd van 29 minuten en zo'n 29,17. Charles Corrier. Nou, keurige tijd van deze jongen. Helemaal alles aan mee moeten doen. En dan met zo'n tijd. Een minuut hoor. Nee, 14,5 minuut. Ja, dat wordt een voltooid tijd. Zo, ik denk zo'n 29,5 minuut op. Laten we daar eens vooruit gaan. Hierdoor en dan gaan we ook kijken straks naar Elisabeth Chirono. Die is inmiddels door met zo'n 17 minuten en 25 seconden. Kijk eens aan, loopt ze achter die man daar aan de leiding. Elisabeth Chirono, 17 minuten en 25 seconden. En dan wordt het 23.